Goeie. Sneeuwnemiddag zei Ton Eier dat alle kroegbazen in Ljouwert besletten hadden dat ze jongens om 8 uur net tegen gaan zoenen, wilst Rutte de jongens ervoor zijn hier dat wel moest. In het nijs wie sneunt hij te jaren dat er een peteer was hier tussen Eier, hij is kroegbaas en vastzitter in Ljouwert, en de vastzitter van de veiligheidsregio Friesland, Sybren Buma. En daarin zoe, na oorlis, besletten wij ze dat de kroegen wol tegen gaan zoenen. Peteer, oorlis, allemaal hula. De goede tekst die west, Eier is ontbeen bij Buma en die zei, als je hem net tegen gaat, dan krijgen we al je 10.000 euro boete. Buma had namelijk de macht om succes te zijn. En daarmee wie hij er verantwoordelijk voor dat de Ljouwerter politie er in de rin van een jongen op het Zeiland volle huddering slaan moest, 20 hier en 3 dagen lien op kneppelvreed. Macht en verantwoordelijkers binnen denken en systemen verschillende dingen. De burgemeester van Breda, Depla, heet die man, die doogde die verantwoordelijkers net aan en broekte zijn macht dus net, zodat de kroegen in Breda mooi iepen konden en het ziekenhuis deze week daar vol rekkert. Daar is die burgemeester dan weer net verantwoordelijk voor, dan dat bepaalt Hugo de Jonge. Die wel weer de macht had om collega Grapperhaus te vregen die burgemeester een pak op een belig te gaan. En die minister die makkelijk wel de verantwoordelijkers daarvoor oordragen aan het college van procureurs-generaal. Die dan die verantwoordelijkers werd Trosco, een officier van justitie in Breda. En die had dan weer de macht om zijn dep laten zeggen dat het negeren van de minister-president strafbaar is. En de uitslag daarvan jaren we pas als de corona voorbij is en dat is dus minimaal 4 jaar verder. Hoor op met die onzin hoe dat macht en verantwoordelijkers verschillende dingen binnen, want dat weer het dus minskip vol slijm hoe de kop. Om het abstracte gelul even duidelijker te maken, neem de jeugdzorg in dit land. De nationale oerheid kon dat net regelen, want anders in Den Haag die geen macht en willen uit nog in geen verantwoordelijkers nemen over individuele situaties. Dus smieten ze de jeugd naar de gemeenten zonder de verantwoordelijkers te nemen, omdat ze genoeg geld in de boezem te truwen. We jaren nou niet oors dat de gemeenten daarvoor onkundige ambtenaren opzadelen met de verantwoordelijkers zonder macht om te bewegen. Gemeenten ken ik net geerwerkje, want ze hebben al je verschillende regelingen in macht en verantwoordelijkers en daar wil een andere gemeente neer met de krijgen hebben. Ze willen de jeugdzorg dus weer naar Den Haag gaan. En dat hing er nou tussenin, dat bad neer of te min en zorgt voor ellende en problemen bij de te verzorgen jeugd. Ik zou duizenden voorbeelden kennen van zulke soort dingen. Er is nimmer meer die verantwoordelijkers hebben, net in organisaties, net in bedrijven. Die doren we net meer te nemen. En dus worden overal honderden en honderden lui aangenomen om hele lietse stukjes verantwoordelijkers te nemen, maar geen macht om daar wat mee te doen. En macht, dat had de baas. En die interesseert het net wat oren ervan vinden, want hij had een mooi stuk jeldskadeloorstelling in zijn contract stingen dat er al ontslaan wordt. Alle organisaties, stichtingen, bedrijven of ambtelijke organisaties, praat met elkaar over de uitgangspunten van wat je doet. Daar ben je met z'n allen verantwoordelijk voor. En daarna hadden de lui die dit uitvieren met zelfs verantwoordelijk voor de invulling van zijn of haar protje werk. En na de tijd kan oren daar eventueel wat over zeggen. Voor alles wat je doet. Hoe je geen oorvraag te doen bij iemand die de macht had, die is er namelijk net meer. De enigste macht die het nog besteedt mij, is dat je als werknemers of deelnemers in organisaties of bedrijven de macht hebt om de verantwoordelijkers met z'n allen te hebben. Ja, dat is een hele omwenteling. Maar beziek je dus? Door verantwoordelijkers te nemen en zwarte macht ook. Want als die net meer besteedt, dan wil elk wel meer verantwoordelijkers nemen. Wees maar eens verantwoordelijk voor jezelf en hoe de meerskip bij je zitten.